Graag jullie aandacht. Sí, se pone eso ahí. Buen día, bon vini y feliz Día di Cuerpo. Un pa bien tambe pa turnos colega nandi RCN, ku tambe ta celebra 3 lustro awe. Y naturalmente un feliz regata pa isnang Akina Boneiro. Goedemorgen, welkom en fijne korpsdag. Ook gefeliciteerd aan onze collega's van het RCN die vandaag ook het 15-jarig jubileum vieren. En natuurlijk een fijne regatta voor degene hier op Bonaire. Un bon vini special na nos gezaghebber nang. Senhora Ingrid Sili, Kutaneymar como gezaghebber awe. Senhora Alida Francis en senhor Jonathan Johnson. Een speciaal welkom aan onze gezaghebbers. Mevrouw Ingrid Sili als waarnemend gezaghebber, mevrouw Alida Francis en de heer Jonathan Johnson. Miss Francis is celebrating alongside our colleagues at the police station on St. Eustatius, and due to weather conditions, our ceremony on Seba has been postponed till next week. But Mr. Johnson and our whole team on Seba are watching us via the live stream. Stay safe, and we look forward to receiving you at the police station next week for a celebration just as big. Un bon bini na turnos invitado ng collega ng y miembro ng di prensa. Dankie pa celebrar con ons. Welkom aan al onze genodigde collega's en leden van de pers. Dank dat jullie met ons meevieren. Para mí con ons comienza, mi que pedimos atención y respeto bij gelid kulo bij hisa nos bandera na. Voordat we beginnen wil ik jullie aandacht en eerbied vragen voor het gelid dat de vlaggen zal hijsen.
Danke pai atención y respeto. Danke também na team chef de Centro senhor Roberto Hodge, para sua palavra não de bom menino invitado na colega não de Centro Nós está contente que nós por celebrar o momento aqui junto e no mesmo momento. Senhor Wingrove Baker, team chef de Saba, também compartilha alguma palavra na celebração de Saba outra semana. Dank voor jullie aandacht en eerbied. Dank ook aan de teamchef van Sint Eustatius, de heer Roberto Hodge, voor zijn welkomstwoorden aan de gasten en collega's op Sint Eustatius. Wat fijn dat we dit moment samen en tegelijkertijd kunnen vieren. De heer Wingrove Baker, teamchef van Saba, zal volgende week ook spreken tijdens de vieringen op Saba. Imainta aqui, Cuerpo Policial, Holanda Caribense, lo revela su logo y identidad visual novo. Un momento de renovación, pero también de aprecio para todo lo que él nos de día de hoy. Esa aquí está pues el último pia con nos agisa e bandera aquí como bandera de Cuerpo Policial Holanda Caribense. Esta un honor por tu despedida junto con vos, nos colegas, partner de cadena y invitado. Y para celebrar el comienzo de un era nuevo aquí también junto con vos. Deze ochtend zal het Korps Politie Caribisch Nederland haar nieuwe logo en visuele identiteit onthullen. Een moment van vernieuwing, maar ook van waardering voor alles wat het voor ons tot nu toe heeft gebracht. Dit is dan ook de laatste keer dat we deze vlag hebben gehezen als korpsvlag. Wat een eer om dat afscheid samen met jullie, onze collega's, ketenpartners en gasten te mogen beleven. En ook om gezamenlijk de start van deze nieuwe fase samen met jullie te mogen vieren. Wil explicar cortico con el mainta lo sigue. Ik zal kort toelichten hoe de ochtend zal verlopen. Promeco Turcos, jefe de cuerpo, señor Alvin Braff, lo compartí algún palabra con vos. Mes horas después, nos lo continúa junto para el desvelo de el logo nuevo na Guarda de Police aquí na Bonaire. Divina condición de ver lo revela el logo na Guarda de Police de Saba y Sint Eustatius otro semana. Allereerst zal de korpschef, de heer Alvin Braaf, enkele woorden met ons delen. Aansluitend gaan we gezamenlijk over naar de onthulling van het nieuwe logo op het politiebureau hier op Bonaire. Vanwege de weersomstandigheden zullen de logos op de politiebureaus van Sint Eustatius en Saba volgende week worden onthuld. Después de el desvelo, Pastor Mark Hoyschuur lo bendicioná el logo nuevo. Seguidamente me lo dona un promé vista cortico de nos identidad visual nuevo. Na de onthulling zal pastoor Mark Hoyschuur het nieuwe logo zegenen. Vervolgens geef ik jullie een korte kijk op onze nieuwe visuele identiteit en eerste glimp van wat het korps vanaf vandaag zal uitdragen. Nosotros concluí el parte oficial con izamiento de bandera nuevo de cuerpo. Después lo tiene un momento para celebrar junto de un buen ambiente. Nos invitamos cordialmente para disfrutar de un desayuno. Después, para sobrenaturalmente, nos invitamos a venir un pan así aquí, sin zorro, para un buen comienzo de día. Het officieel gedeelte sluiten we af met het hijsen van de nieuwe korpsvlag. Daarna nemen we samen de tijd om dit moment in goede sfeer te vieren. We nodigen jullie allemaal van harte om na afloop te genieten van een ontbijtbox. Want uiteraard konden we jullie niet zo vroeg laten komen zonder goed voor jullie te zorgen. Un día más, bombinina en momento especial aquí y la ganos así junto un mainta placentero. Nogmaals welkom bij deze bijzonder moment. Laten we er samen een gezellige ochtend van maken. Korpschef, señor Braaf. Bom dia, Turende. Querido y apreciable gezaghebber de Bonaire, Sint Eustatius y Saba,
bombini, partner dan en cadena, colega nang, pensionado nang, di police, que ahorita presente junto con nos, de momento especial aqui. E dia jawe, tabini back, no cada dia 5, 30, 45 anos. Nos vai back den história, na 1949, caminda Cuerpo Policial Antillas a nace. 1 de outubro de 1949, já tem 76 anos de fundação. Riba e fundação aí, nossa seguirá, nossa seguirá. Então, parte de fundação aí, está junto com nós, que está nós pensionado na polícia. Dia 10 de outubro de 2010, fecha que está gravada em memória de hope de nós. Esse aí, estava o momento que a Antillas holandês a querer dissolver. E Bonaire, Santo Eustácias, Cusaba, abrir município especial de Holanda. Para nossa organização, esse significa começo novo. Den tempo cortico, nós mesteras hakel, construir, estruturar e de uma boa forma novo na nossa tarefa. 10 oktober 2010, 10-10-10. Een datum die voor velen van ons in het geheugen gegrift staat. Het was het moment waarop de Nederlandse Antillen werden ontbonden en Bonaire, Sint Eustatius en Saba bijzondere gemeenten van Nederland werden. Voor onze organisatie betekende dat een nieuwe start. In korte tijd moesten we schakelen, structuren bouwen en onze taken opnieuw vormgeven. Mientras que nós estava a enfocar completamente riba reorganização e segurar a base, estava em tiki tempo para quieto na algo que é central, nossa identidade. Quem nós está como corpo policial Holanda Caribense? Kiko ta uni nós. Kiko ta hasi nós único. E com nós ta presentar nos mes como solo cuerpo, na solamente na comunidade que nós ta sirve, pero também den direção de outro. Terwijl we ons volledig richten op het herorganiseren en het veiligstellen van de basis, was er weinig tijd om stil te staan bij iets wat vandaag centraal staat: onze identiteit. Wie wij zijn als Korps Politie Caribisch Nederland. Wat ons verbindt, wat ons uniek maakt en hoe we onszelf als één korps presenteren. Niet alleen aan de gemeenschap die we dienen, maar ook richting elkaar. Awe, 5 años después, nos nota den zapato de mucho más, pero tampoco den zapato de adulto. Nos a soportar tormenta, a enfrentar reto nang, y así hopi na caminda. Vandaag, 15 jaar later, staan we niet meer in de kinderschoenen, maar ook niet in de volwassen schoenen. We hebben stormen doorstaan, uitdagingen aangepakt en onderweg veel geleerd. El día aquí, y el cambio que nos marca AWE, no te trata solamente un símbolo nuevo. Esta trata de reconocer el viaje de donde nos sabín y donde nos que va junto. Deze dag en de veranderingen die we vandaag markeren, gaat niet alleen over een nieuwe symbool. Het gaat over het erkennen van onze reis. Van waar we vandaan komen en waar we samen naartoe willen. Nos ta honra nos passado. Nos ta reconocer e fundatie que apone den tempo de cuerpo policial anti-holandês. For de onda qua nos abini. E valoran de justicia, autoridade e ordo que taba ta vigente e tempo ei, ta queda de nos compás, awe tambe. Nos ta carga e herencia ei com orgulho, no como algo de passado, pero como parte vivo de quem nos está. E reflexão de e base aqui, vos lo mire sem dúvida den revelação de awe. We eren ons verleden. We herkennen het fundament dat is gelegd in de tijd van het Korps Politie Nederlandse Antillen, waaruit wij zijn voortgekomen. De waarden van rechtvaardigheid, gezag en orde die toen golden, blijven ook vandaag ons kompas. We dragen dat erfgoed met trots. Niet als iets van vroeger, maar als een levend onderdeel van wie wij zijn. De weerspiegeling van deze basis zult u ongetwijfeld zien in de onthulling van vandaag. Nesse momento,
nos realizar que nos identidad a desarrollar. A sociedad ronde nos a cambia, nos isla nang a cambia. Y nos crece junto como polis, como gente y como parte de una comunidad más amplia. Tegelijkertijd beseffen we dat onze identiteit zich heeft ontwikkeld. De samenleving om ons heen is veranderd. Onze eilanden zijn veranderd. En wij zijn meegegroeid als politie, als mensen en als onderdeel van een bredere gemeenschap. PCI, querido invitado, nang, a transição aqui, o resultado de mais que ano de escuta, investigar e dar uma forma junto. Colega nang, habitante nang e parte nang de Bonaire, Centro Estácios e Saba, a compartilhar nang experiência nang observação nang e nang imagem de polícia. E vista aqui a forma é base para o momento de renovação aqui. For de tua conversação nang desejo taba volver bini dilante constantemente. Necessidade para corpo que está cerca, acessível e que está conectado com a comunidade. Daarom is deze overgang het resultaat van meer dan een jaar van luisteren, onderzoeken en samen vormgeven. Collega's, inwoners en partners van Bonaire, Sint Eustatius en Saba deelden hun ervaring, hun verwachtingen en hun beeld van de politie. Deze inzichten hebben de basis gevormd voor dit moment van vernieuwing. Uit al die gesprekken kwam één wens steeds terug. De behoefte aan een korps dat dichtbij is, toegankelijk is en in verbinding is met de bevolking. Pues, el rebranding aquí no es solamente un proyecto visual, manera abini dilante, mainta aquí, es una reflexión de lo que no se crea junto y lo sigue tra tur día ribaje, confianza, cooperación y crecimiento. Deze rebranding is dus niet alleen een visueel project. Het is een weerspiegeling van wat wij samen hebben opgebouwd en dagelijks verder aanbouwen. Vertrouwen, samenwerking en groei. Agora me dirigir-me mes na mi colega não. A sombra é crescimento e não trabalho disso só. É o resultado de vosso esforço diariamente, dia den, dia fo. De colega que tá claro, meio de a noite, ora tem melding. Passali su casa, of sali, bayuda. De polícia de bairro, que conhece habitante na number. De recherche, que tá perseverar, teora e verdade bini dilante. De empleado administrativo, que tá percurar para turcos funcionar. E de cada de bosso, com disciplina, humanidade e orgulho, tá carga el logo aqui. Ik wil me nu richten tot mijn collega's, omdat die groei is niet vanzelf gegaan. Ze is het resultaat van jullie dagelijks inzet. Van de collega's die midden in de nacht paraat staat bij een melding, die zijn huis uitgaat om naar een melding te gaan, van de wijkagent die de bewoners kent bij naam, van de rechercheur die volhoudt tot de waarheid boven tafel komt, van de administratief medewerker die zorgt dat alles loopt, en van ieder van jullie die met discipline, menselijkheid en trots dit logo draagt. Boso ta emotivo que nós para aqui, é momento aqui tá para boso. Pero nós nota hasi é trabalho aqui não só. Tur dia nós tra zij an zij com nós parte na di cadena. Mundo nós ta forma awe e wesi lomba de seguridade, justiça e confiança na Holanda Caribense. Sem a cooperação aqui, nossa tarefa lota simplesmente impossível. PCI é dia aqui tá uma celebração de partnership também. E aqui de reconhecimento que nós parte de uma totalidade mais grande, uma cadena, uma comunidade, meta. Jullie zijn de reden dat we hier vandaag staan. Dit moment is voor jullie. Maar we doen dit werk niet alleen. Iedere dag werken we zij aan zij met onze ketenpartners. Samen vormen wij de ruggengraat van veiligheid, rechtvaardigheid en vertrouwen in Caribisch Nederland. Zonder die samenwerking zou onze taak onmogelijk zijn. Deze dag is daarom ook een viering van partnerschap en het besef dat wij deel uitmaken van een groter geheel. Eén keten, één gemeenschap, één doel. E mientras nós estamos para dilante,
Nós está com ambição. Uma ambição para seguir crescer como organização policial moderno, acessível e profissional. Um corpo que não está somente enforçar a lei, mas também está conectar, que está atua com empatia, está escuta com compreendimento e está atua com convicção. E identidade que nós está renovar awe, está uma promessa na nossa comunidade e na nossa mesa. Uma promessa que nós lo traga todo dia de novo na Holanda caribense safe, justo e servicial. En terwijl we vooruitkijken, doen we dat met ambitie. Een ambitie om verder te groeien als moderne, benaderbare en professionele politieorganisatie. Een korps dat niet alleen handhaaft, maar ook verbindt. Dat met empathie optreedt, met begrip luistert en met overtuiging handelt. De identiteit die we vandaag hernieuwen is een belofte aan onze gemeenschap en aan onszelf. Een belofte dat wij elke dag opnieuw zullen werken aan een veilig, rechtvaardig en dienstbaar Caribisch Nederland. Colega Nang, tu rene presente. El día aquí está un logro importante. Un honor na nos pasado, una confirmación de nos presente y un compás para nos futuro. Danke na tu rende ku a contribuir na e trajecto aqui. Mi colega Nang ku alaga nan bos resona e team nang ku a cooperar e partner nang ku a compartir nang pensamento e cada uno de boso ku ta carga e cuerpo aqui orgulho e convicção. Awe nos tour para aqui nang askibi junto história. 10 de oktober 2025. Collega's, deze dag is een mijlpaal. Een eerbetoon aan ons verleden, een bevestiging van ons heden en een kompas voor onze toekomst. Dank aan iedereen die heeft bijgedragen aan dit traject. Mijn collega's die hun stem hebben laten horen, de teams die hebben meegewerkt, de partners die hun inzichten hebben gedeeld en iedereen van jullie die dit korps draagt met trots en overtuiging. Vandaag, 10 oktober 2025, hebben wij samen geschiedenis geschreven. Junto nos sigue construir. Imita clausura kuyama unitur, masha danki pa bosa presencia awe, eta di Oké, 3, 2, 1. Sí, apague raquete. Realmente está llegando a
di ba? Oh, di ba? Sentire la arriva YouTube e passa? Sí. En nu gaan we de logo meteen zegenen, because we won't take any chances. Pastor, tu hombre de fe. Van, pastor.
Ang invitado ng tour? Amin sa di boso pero amin hammer ka ba des bang ba bang. Não, nós temos que vai do na e corta apresentar pelo menos, não sei. Bom. Sorry, mãe. Genodigden, nog heel even jullie aandacht en dan kunnen we samen lekker gaan ontbijten. Jullie hebben een nieuwe logo gezien. Maar dat is natuurlijk niet het enige onderdeel van onze visuele identiteit. Dus ik ga jullie heel kort nemen door onze visuele identiteit. Omwille van de tijd ga ik dat volledig in het Nederlands doen. Maar jullie kunnen op het scherm achter mij volgen hoe het eruit gaat zien. Zoals korpschef eerder vanochtend al zei, begon dit traject ruim een jaar geleden met één centrale vraag. Hoe kunnen we als korps beter laten zien wie we vandaag zijn? Kung nos parlaga mostra quem nos está como cuerpo awi. We zijn dit proces gestart met de Brink Agency, een bureau dat gespecialiseerd is in merkontwikkeling voor organisaties. Ze hebben uitgebreid onderzoek gedaan onder collega's, ketenpartners en leden van de gemeenschap. Uit dat onderzoek kwamen een aantal belangrijke inzichten naar voren. Ten eerste, er is een sterk gevoel van trots en verbondenheid binnen het korps. Collega's op alle 3 de eilanden zijn trots op hun beroep en hun werk en gaven aan dat ondanks de afstand er een groeiende gevoel is van één organisatie. Un día promeco santa ku colega nang ta orgulloso di nan trabajo como police y el trabajo con nanta hasi dentro de función de police. También, aunque nos tiene una distancia grande entre isla nang, cada vez nos sentimos más cerca, como un cuerpo. Ten tweede, vanuit de gemeenschap kwam duidelijk naar voren dat men de politie in het algemeen ziet als professioneel, betrokken en betrouwbaar. Maar dat er ruimte is om toegankelijker en zichtbaarder te zijn. Comunidad que un police está más accesible y está más visible. Mensen willen een politie die niet alleen handhaaft, maar ook dichtbij is, herkenbaar en benaderbaar. En ten derde, zowel intern als extern was er de wens om een duidelijke, moderne en samenhangende uitstraling. Eén die past bij de professionele organisatie die we zijn. Maar die ook recht doet aan de unieke identiteit van de eilanden en van ons korps. Dus geen copy-paste van andere organisaties en gebieden waarmee we niet dezelfde context delen. Vanuit die inzichten is een nieuwe visuele identiteit tot stand gekomen. Samen met de Brink Agency hebben we gekeken naar wat we willen uitstralen als organisatie. Dus modern, gegrond en professioneel. Modern omdat we met de tijd meegaan. Dus bijvoorbeeld de middelen om digitale content te maken. Die grijpend en passend zijn. Digitalisatie is natuurlijk heel erg ontwikkeld de afgelopen 15 jaar. Tweede, dat het gegrond is. Dus omdat we diep geworteld zijn in onze cultuur en de waarden van Bonaire, Saba en Sint-Eustatius. En in de geschiedenis van onze organisatie en haar mensen. En derde, professioneel, omdat we staan voor betrouwbaarheid, integriteit en kwaliteit in alles wat we doen. De slogan die dat alles samenvat, die jullie meerdere malen hebben gehoord in de speech van de korpschef, blijft ons leidraad. Veiligheid, rechtvaardigheid en dienstbaarheid. Seguridad, justicia y servicio. In het nieuwe onderwerp zijn belangrijke elementen uit ons verleden bewust behouden. Dus de 3 sterren, die Bonaire, Saba en Sint-Eustatius vertegenwoordigen. Dit keer hebben de meerderheid van de collega's ervoor gestemd om deze naast elkaar te hebben. In plaats van in de geografische ligging die de oude korpslogo had. Het scheelt
dat staat voor bescherming en kracht. Het zwaard, dat onze toewijding aan rechtvaardigheid en integriteit uitdrukt. En de bladeren, die vrede, waardigheid en eer verbeelden. Maar de elementen hebben nu een moderne vorm gekregen. Het ontwerp is vereenvoudigd, zodat het krachtiger en herkenbaar is in elke toepassing dan ook. Dus zo zien jullie hoe de elementen zijn overgenomen van een oude logo. Het ontwerp is vereenvoudigd. Naast het ontwerp hebben we ook kleuren. De kleuren, natuurlijk, bleven blauw, ons main color. Verwijst naar onze Caribische Zee, maar ook het blauwe hart van alle politiemensen. We hebben ook wit, die vrede en vertrouwen en transparantie laat zien. Naast onze hoofdkleuren gebruiken we ook in onze nieuwe huisstijl een aantal ondersteunende kleuren, die elke een eigen rol hebben in onze communicatie. Bijvoorbeeld goud. Goud is toegevoegd als accentkleur. Gebruiken we bijvoorbeeld in ceremoniële of officiële uitingen. Het laat onze professionaliteit zien en momenten die we samen vieren. Zoals hier kunnen we zien dat een aspirant agent is geworden. Geel gebruiken we in communicatie waar energie, alertheid en zichtbaarheid centraal staan. Bijvoorbeeld in bewustmakingscampagnes. Don't drink and drive. Daarom is champagne zo meteen alcoholvrij. Rood en groen verschijnen als ondersteunende kleuren bij specifieke thema's. Rood voor urgentie of actie en groen voor samenwerking en groei. Samen is dit een visuele vertaling van wie wij als korps zijn geworden. Eén organisatie, stevig geworteld en gericht op de toekomst. Nou, Amity Hamber. Dus we gaan verder. Maar voordat ik vandaag afrond en dat we kunnen gaan eten, wil ik eerst een aantal collega's bedanken. Een aantal mensen bedanken. Allereerst de collega's die deelnamen aan de focusgroepen en enquêtes. De partners en leden van de gemeenschap die hun tijd namen om met ons in gesprek te gaan. Jullie inzichten waren van onschatbare waarde. Hiermee hebben we dit gebouwd. Van jullie inzichten, van jullie ervaringen, van jullie meningen. Smasha danki. Dank ook aan de Brink Agency voor hun onderzoek, begeleiding en creativiteit. Lardy, Simon, Noemi, Lennart en Floor en het hele team dat hier met zoveel toewijding aan heeft gewerkt. Masha danki. En natuurlijk mijn collega's in het mooiste vak ter wereld, communicatie. Samen met Tino en Janou zorgen we ervoor dat de buitenwereld ziet wie de politie echt is. Betrouwbaar, betrokken en menselijk. Een bijzonder woord van dank aan Carol Ann Soliano, die dit project bijna tot de finishlijn droeg, voordat ze haar welverdiende nieuwe rol aannam als Miss Manager Communicatie bij RCN. Carol, na meer dan 5 jaar bij KPCN weten we zeker dat je goed getraind bent voor alles wat op je pad komt. Want wie het bij ons heeft overleeft het overal. Dus Carol, you got this. En last but not least, die vandaag helaas niet bij ons kon zijn, maar kijk mee via de livestreaming, wil ik Miluska Hansen bedanken. Ik heb het, voor degenen die het niet weten, ik heb deze afdeling van Miluska overgenomen. En Miluska bracht creativiteit en lef in onze communicatie. Soms riep dat weerstand op. Zo doen we dat niet bij de politie, hoor ik nog steeds. Werd er gezegd, maar dankzij haar durf en visie, samen met Carol Ann en alle andere voorgaande communicatieadviseurs van het KPCN, werd de basis gelegd voor een korps dat toegankelijk, zichtbaar en transparant is. Op die basis hebben wij vandaag verder gebouwd. Dus Masha, dank je Miluska, dank je Carol Ann, dank je aan mijn collega aan die communicatie. En dank aan jullie allemaal. Mag ik nu voor het laatst jullie aandacht en respect voor de nieuwe korpsvlag.
gezaghebbers, collega's op alle 3 eilanden, ook degenen die via livestream meekijken, genodigden, partners, leden van de pers, gepensioneerden. Dank jullie wel voor jullie aanwezigheid en met ons samen te vieren. We waarderen het zeer. En op naar een nieuwe start. Y ahora, que comience la fiesta. Música. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul. The California gold. Found a light that I couldn't buy. So when I hold up the words, every time we say baby, when the sun goes down, then I won't blink. I'll always rush this way. Lovers in the night, so it's kinda right. We don't know how to rhyme, but damn, we try. But all I really know, you're where I wanna go. Wanna be with you, will never die. So when I'm all choked up,